wij recht in door. Een handbeeld. Door, voorkant, dus handbeeld. En de achterkant. Volgens? En het schouder breken. Dus hier ga je achterwaarts. 1, 2, meer dan bij de voren. Ja. En 2, dan kom je naartoe lopen. 1. Wacht. En stap. Nee, je moet naar naartoe stappen. Die stap, net als wel. Ja? Nee, kijk, dit is de basis, dat is heel belangrijk, die moet kloppen. En dit is puur stappenwerk. Voetwerk en zo. Let op nog één keer, ik nog één keer kijken, want er zijn een aantal jullie ook die zeggen dat ze stappen, maar dat lukt toch niet, hè. Je hoeft niet te schamen als je niet stapt, dat wil ik rustig zeggen. Je gaat een keer 3 stappen vooruit doen, tot ga je een pakje doorgeven, dan moet je vooruit lopen. En tot dan kom je er naartoe. Dan moet je achteruit stoppen. De eerste 3 stappen voorwaarts, stoten, 3 acties voorwaarts en 3 acties achterwaarts. Eerst moet zij mij reageren, hou je handen voor op. Ze reageert mij. 1. Ze reageert door middel aan handen te houden door mee te stappen. 2. 1, 2. Die reageert precies op het moment dat ik naar toe kom. Maar nu moet ik op haar reageren, stapt ze naar mij toe. 1, 2, 1, 2. Dat is perfect. Als je eerst 3 acties reageert ze, maar je moet het zo nagaan. Dan moet je letten, opletten. Komt ie. 1, 2, 1, 2. En die reageert waar. 1.